Sportvereniging Sewaard bestaat 50 jaar. Een jubileum dat dit weekend grut vierd wordt. Net sinds de tjinslag van de Grutte Braan en financiële skeer van Vlinier bij het dorpshuis, waar de kantine in siert, is de vereniging net bij de Pakkendel zitten gaan. We zijn positief instellen, we zijn teruggegaan met hoe we het gewoon doen. Dus we hebben gewoon zelf wat bierflesjes en drinken en snoep en alles boeten verkocht. Alleen ja, dat kan natuurlijk net op de kantine waar meesten lang blijven hingen. Ja, dan zit je boeten in een tent. Nou, maar is ook waar als je het dan bibbers gauw wij. Nou, kunnen we in de kantine gelukkig alweer even iepen en begint het daar op gang te komen. En morgen heb je mijn heel mooi feest. Jappie Spiekstra had al zo'n de oprichting van Sewaard belutsen west bij de club. Voor hem is het dan ook een bijzonder weekend. Dat viel natuurlijk heel goed, want nou ja, het is een Lietse vereniging, het is een Liets dorp. Je hebt natuurlijk hulp van spelers uit buiten het dorp bij. Maar op zich is het al een hele prestatie dat we 50 jaar dit van elkaar houden. Dit? Dat is Peter. Peter, dacht ik al. Ja. Ja. Ik had zelf een hier 16 in het eerste elftal voetballen. En we hadden 2 kampioenschappen meegemaakt. Nou ja, dat ben natuurlijk wel, dat is een slagroom op het taart. Van mezelf dan. Maar verder ik bestuurlijk, nou ja, ik ga heel lang voorzitter 2 periodes geweest en ik secretaris. En dat vond ik nog wel het allermooiste. Ik ga 18 jaar leider geweest bij de eerste elftal. Nou, dat was gewoon, van mij weer dat een hele leuke taak en dat vond ik schitterend.